Dames en heren, jongens en meisjes, welkom terug bij de start van F1 24 seizoen 2. Aflevering nummer 11 gaat dus beginnen. Maar heb je die vorige video in Abu Dhabi gemist? De seizoensfinale van seizoen 1, zou ik die eerst even terugkijken voordat je deze dus gaat zien. Dat kan recht voor het ietsje. Klik erop en zet die aflevering waarschijnlijk. Maar het allerbelangrijkste is gewoon, ben je echt niet geabonneerd op mijn gamekanaal? Abonneer dan voor meer wekelijkse video's. Voor nu toe even elke zaterdag een video online. Geen zondag, want ik heb er gewoon geen tijd voor. Ik werd dus 8e in mijn debuutseizoen met 2 overwinningen. Hopen dat ik dit seizoen voor de titel kan gaan vechten. En dat betekent dus einde seizoen 1. Ik verlaat Haas dus ook. En ga door naar Aston Martin. Ik wil ze nog wel even helpen om een onderdeel veilig te stellen voor de research en development verandering. Dus 2 overwinningen gepakt. Dat is, vind ik, goed om te zien. Hopen dat ik dit volgend seizoen, dan eigenlijk dit seizoen, gewoon weer kan volhouden. Vechten voor die titel is wel het doel. Recognition nog eventjes erbij gehaald. Seizoensresultaten: 2 overwinningen, geen pole positions, 61 punten behaald, 8e in het wereldkampioenschap. En plus 9 gestegen met de driver rating. Dan komt nu dus het moment aan. Ik ga gewoon weer 10 races doen, maar ik begin niet in Bahrein. Dit keer vindt de opener plaats in Saoedi-Arabië. Op het Jeddah circuit. Dus van vooraf aan beginnen. Saoedi-Arabië erin. Daar begin ik dus de... Ja, daar beginnen we het seizoen eigenlijk mee. Voor iedereen geldt dat trouwens. China gaat erin. Miami ook. Imola erin. België, Nederland, Oostenrijk, Canada. En dan wordt het denk ik... Brazilië en dan Qatar. Daar eindigt het seizoen mee. Misschien dat we dan volgend seizoen wel in Portugal gaan eindigen. We zullen gewoon zien wat dat dan gaat worden. Nou, en dan dus aanbeland bij de rijdersmoes. Hamilton naar Ferrari. Vervangt Sainz, wat verrassend, want ook in het echt gaat Sainz weg bij Ferrari en komt Hamilton weer in de plaats. Ik dus naar Aston Martin. Stroll gaat naar de Visa Cash App RB en Kevin Magnussen vervangt mij bij Haas, dus die keer terug in de sport. Niemand gaat eruit, dus dat is goed om te zien. Dan even door naar de specialisten die ik even moet gaan aanwijzen waar ik op wil gaan focussen. En wat mijn doelen worden voor deze race. Nog altijd rivaal met Lewis Hamilton trouwens. Dus dat wordt dit seizoen gewoon denk ik gewoon verlengd. Geen idee hoeveel mensen er zijn gestegen en gedaald. Dan even door naar de helm.
Dus een andere kleurenstelling gaan we gewoon pakken, denk ik. Wordt denk ik meer een beetje oranjeachtig die erin gaat komen. En natuurlijk ook weer de kleuren van de Nederlandse vlag erin. Ongeveer dit. Nou, mooi. Helm dus ook weer in elkaar gezet. Voor de rest is er eigenlijk niet zoveel meer bijzonders om gewoon te kijken. Ja, dus ze zijn voor Haas gebleven, mijn oude team. En ik koop al gelijk wat updates binnen om de auto wat sneller te maken. Bijna iedereen is gedaald tijdens de regulatieverandering. Red Bull heeft veel terrein verloren, zie ik. En dan spoel ik de tijd eventjes door. Kijken wat er zo meteen nog op de planning staat. Racers gaan weer naar ons toe. Alonso en mezelf hebben weer wat punten verzameld. Dat dus. Auto-onderdelen zijn binnengehaald. En is het op naar het onthullen van seizoen 2. Nou, dat dus ook weer gehad. En dan vind ik het eigenlijk wel tijd om door te gaan naar de kwalificatie. En kijken wat het dus gaat opbrengen en opleveren. Kan ik nog wat updates bijkopen? Helaas niet. Geen. Eigenlijk gewoon niet voldoende resourcepunten behaald. Kijken wat de tijd nog even doet. Oftewel de planning. Of we nog even doorspoelen. Of dat ik dan nog wel wat punten heb. Helaas een update gefaald. Die moet opnieuw worden gekocht. Dus wordt opnieuw besteld. En die komt na de grote prijs van Saudi-Arabië op de auto. En dan is het wel tijd voor de kwalificatie. En kijk wat ik daar dan dus ga doen. Daar gaan we dan. Aanbeland bij Q1 daar wat iets te wijd bij de laatste bocht. Betekent dat ik wat tijd heb verloren bij de exit. Betekent dus dat ik sowieso denk ik gewoon 2 runs ga doen. Want ja, de start van deze run was niet goed. Ook hier ook helemaal niet goed. Ik snij daar wat te veel naar de binnenkant af. Verlies daar ook gewoon tijd weer op de exit. Dus dat is helaas minder. Lekker gedeelte hier wel goed gedaan. Jazeker. Daar wel een beetje te wijd. Heeft mij wat tijd gekost. En hier ook helaas weer wat te wijd bij die eerste curbzone. DRS geopend. Oscar Piastri voorlopig naar de snelste tijd in het eerste kwalificatiedeel. Daar ook weer te wijd bij de bocht. En daar ook licht die muur aangeraakt vanwege een momentje met de auto. Deze tijd is niet goed. En ik moet nogmaals zometeen naar buiten gaan voor een tweede run. Kom op 3/10 van Leclerc op P3. Inmiddels is dat een 4e plek geworden met nog ongeveer 1,5 minuut op de klok. Nieuwe zachte banden eronder gezet. Wel een aantal jongens naar binnen zijn gedoken, naar binnen blijven. Wil ik het risico niet nemen om eruit te worden geknikkerd in Q1.
En daar ga ik gewoon veel te wijd. En dat betekent een bochtafsnijding van de race director. Dat betekent dat ik het gewoon rustig aan moet gaan doen. Paars in sector 1 en 2 inmiddels doorbewezen naar een vijfde positie. Ik ben inmiddels 17e harder gegaan. En dat is de snelste tijd. Maar dan moet je wel rekening houden dat ik die eerste bocht heb afgesneden. Dus ja, vandaar ook die tijdwinst. Door naar Q2 met nog ongeveer een minuut op de klok. Ik houd maar bij 1 run om een setje zachte band te sparen in deze kwalificatiesessie. Ik weet niet of ik dat goed zeg. Maar goed, anyway. Nog een minuut op de klok. Druk staat er wel op voor mijzelf. Waar is Fernando Alonso? Geen idee. Een prima eerste bocht, jazeker. Met groen in sector 1 en 2. Nergens paars. DRS opengezet. En dat is een tweede tijd. Goed gedaan. Door naar het laatste kwalificatiedeel. Ook pas weer heel laat naar buiten gegaan voor maar 1 ronde. Ja, voor wellicht mijn eerste pole position ooit. Ik ben zeer benieuwd waar ik deze kwalificatie ga eindigen. Daar ook weer iets te diep in de eerste en de tweede bocht, helaas. Met voorlopig groen in sector 1 en 2 hangt... Vlag hangt uit. Dat wil ik zeggen. De vlag hangt uit in Q3. Waar kom ik zo meteen te staan? Wordt het wellicht die eerste pole position ooit voor mijzelf en wellicht Aston Martin? En dat is volgens mij de pole position. Jazeker, pole gepakt in Saoedi-Arabië. Geven een signaal af in seizoen 2. Alonso komt helaas meer dan een seconde tekort op ons. En Norris heeft een gat van 15e. Is nogal groot. En is op naar de race en kijken of ik dit ook kan volhouden. Daar gaan we dan. Months of rumor and speculation all comes to an end today as we return to racing for the opening event of what promises to be an enthralling season. Welcome along then to round one of this year's Formula One World Championship. So let's take a look at a topographical map of the Jeddah Street Circuit. As you can see, a number of challenging corners for the drivers to master here. We'll see just how much the teams have benefited from their time spent in practice this weekend. And like many street circuits, this track has the potential to punish drivers that get it wrong. Let's hope we avoid any safety cars today. So with the race not far away from starting, here's what today's grid rundown looks like. The Professor lines up on pole position, and Lando Norris lines up alongside. Looking down the rest of the grid, we have Verstappen, Oscar Piastri, Leclerc, Perez, Russell, Hamilton, Fernando Alonso, Sainz, Ocon, Magnussen, Bottas, Albon, Tsunoda, Hülkenberg, Gasly, Joe, Stroll, and Logan Sargeant. It's almost time for the lights to go out. So let's head down to the track where preparations are underway. Welcome to the commentary box. I'm Alex Jakes. Alongside me, a real authority on all things motor racing. It's a warm welcome back to Anthony Davidson. Well, welcome back after all the testing, the build-up. It all now comes down to this. Everyone's G'd up for this one. They've done the testing, like you say. The drivers will be revving inside, heart rates going, trying to burst out of their chest at this moment. With that anticipation, who's got the speed? We're going to learn now, once and for all. Well, mate, pole position is a great way to start the season, but as you know, there's no points for pole. Now we've got to go and take the win. Ja, duidelijke taal dus van de ingenieur. Pole is een perfect begin om het nieuwe seizoen te starten, maar de overwinning, dat telt. En die moet ik dus ook gaan zien te pakken, zegt de ingenieur. Dus dat wordt gewoon het doel. Hopelijk ook het snelste racerondepunt erbij, maar een perfect weekend bestaat bijna niet. Ik neem wat extra brandstof mee om wat harder te kunnen pushen. De strategie is medium hard.
En dan ga ik gewoon beginnen en de rest eigenlijk voor de formatieronde. Leclerc op de zachte band, dus ik verwacht daar veel van tijdens de start van de race. Norris dus naast mij, daarachter Max Verstappen, Oscar Piastri en dus Charles Leclerc op die zachte band. Nou, dat is eigenlijk het basisinformatie van de engineer. Dan kom ik aan bij mijn startpositie. En dan moeten we dit gewoon zorgen dat ik goed in mijn gridpositie kom. Jazeker, 0,4 meter er vanaf wachten totdat de laatste auto bij zijn positie is aanbeland. En dan gaan we gewoon beginnen voor deze allereerste ronde van seizoen 2. Wij zitten dus in de Aston Martin op pole position. Norris op P2, Verstappen op P3, Piastri 4, Leclerc op die zachte, want op P5. De lampen zijn uit en we zijn onderweg. En Norris is al beter weg, gelijk aan die binnenkant. Ik knijp hem daar al gelijk af. En hij kan daar nergens naartoe en verliest daar gewoon het terrein ten opzichte van Verstappen en Leclerc, die naar P2 is gegaan. En ik behoud de leiding in de eerste bocht. Goede start van mijzelf. Leclerc, wat zei ik, op die zachte band al gelijk naar P3 verwezen, want Verstappen pakt zijn positie weer terug. Norris is twee plekken gezakt. Leclerc en Verstappen in gevecht met elkaar voor P2. Dat betekent dat ik wat kan wegrijden van die twee. Het gat is nu 1,4 seconden. En ik laat paars in sector 1 noteren. Prima beginfase van de race. Dit zien vol te houden en dan win ik mijn derde overwinning van mijn carrière. En de eerste van seizoen 2. Verstappen en Leclerc zijn mij zometeen, waren mij zometeen gepasseerd. Ik pak hier Verstappen weer terug. Buitenom, goed gedaan. En dus op naar de Monegask die op die snellere zachte banden rijdt. En dan kan ik het zometeen gaan proberen van heel ver. Jazeker, en dat doe ik. Leclerc, die is slim. En hij doet een uitwijkingsmanoeuvre om geen schade te rijden bij zijn Ferrari. En Verstappen profiteert daarvan mee. En daar krijg ik een waarschuwing vanwege de bochtafsnijding. Iets te veel circuit gewoon afgesneden daar. Ligt die muur aangetikt. En in ronde nummer 9 duik ik naar binnen voor mijn laatste pitstop. Ga naar de harde band. En ik kom gelukkig tot stilstand. En krijg geen penalty. Ik heb wel wat tijd verloren. En Fernando Alonso is mee naar binnen. 2,5 seconden. En ik heb wat tijd gewonnen ten opzichte van Piastri. Jazeker, goed gedaan. Nog 8 rondes te gaan in de race. Ga daar wat wijd en verlies daar wat tijd. Helaas ligt die muur ook weer aangeraakt. Geen schade gelukkig gereden. Zit ik in de 11e ronde van de race. Met paars in sector 2 Verstappen is naar binnen gedoken voor de zachte band. En komt nu aan de linkerkant weer het circuit op. Daar heb je hem. En de wielen haken daar in elkaar. Max aan de binnenkant van mij. Maar ik stuur hier in en Verstappen die moet daar gewoon op zijn rem gaan staan. En ik pak de leiding weer af van mijn landgenoot. Sorry, ik pak niet de leiding af, want Piastri en Perez moeten nog naar binnen. Eigenlijk pak ik wel de leiding af, want ja, Piastri en Perez, dat gat is 14 seconden naar Piastri. Die moet naar binnen en dat betekent dat ik zometeen weer aan de leiding rijd. Tenzij Verstappen hier met een aanval komt, jazeker. En pakt voorlopig de leiding af van mijzelf. Perez is naar binnen gedoken. Hetzelfde geldt voor Oscar Piastri. En ik heb hier weer DRS en ERS en slipstream tot mijn beschikking van Verstappen. Naar de binnenkant. Jazeker. En pakt de leiding weer terug. Met nog 6 rondes te gaan in de race. Norris op die harde band, Leclerc naar de mediumband, Hamilton op die harde band, Piastri op die zachte band. We stappen aan de binnenkant weer in dezelfde ronde. En ik ben weer terugverwezen tot een tweede positie. Lando Norris zit ook mee te kijken met mij. Leclerc zit er ook niet te ver achter van dit groepje.
Kom weer terug in de slipstream van Verstappen. En probeer het hier aan de buitenkant. Jazeker, lukt dat? Dat lukt maar net. Goed gedaan en pak de leiding weer terug in de 13e ronde van de race. Gewoon dit vol zien te houden. En daar Verstappen zat daar te kijken aan de binnenkant. Lando Norris probeert het daar. En het is hier bijna drie dik in de laatste bocht. Jazeker. En ik kom er als beste uit. Maar verprutst daar wel mee mijn exit. Verstappen twee plekken gezakt. Norris terug naar P3. Max terug naar P2. Blokkeer daar Norris. Verstappen hier aan de binnenkant is mij voorbij gegaan. Net geen touché met mijn landgenoot. Max die bewolk wat naar rechts toe. Maar ik ben daar niet van gediend. En ja, rijm eigenlijk als het ware gewoon aan de kant. Maar goed, dat is er voor nodig voor het wereldkampioenschap. Nog altijd aan de leiding met nog 4 rondes te gaan. Max weer aan de leiding. Heeft mij weer ingehaald. En ik kan hem hier weer terug aanvallen met de DRS en de ERS. Okay, good work. Great pass. Het is eigenlijk gewoon steeds om en om. Max die pakt mij op het eerste DRS gedeelte. En ik pak hem terug op start-finish. Gewoon een tactiek die ik met Verstappen speel. En ga nu in ERS besparingsstand. Zometeen hier weer Verstappen. Zit er weer dicht op. En is mij gepasseerd voor de leiding. Kan ik zometeen weer terugkomen in de slipstream van hem. Lichtjes Verstappen aangeraakt. En dit is gewoon de tactiek die ik doe. Laat Verstappen voorbij en heb hier weer DRS van hem. En pak Max weer terug via die buitenkant. Het doel met de ERS is niet behaald. Maar goed, dat is geen probleem. Dat geeft niks. Overwinning vind ik belangrijker dan doelen behalen van de strategisten en de ingenieur. En rij hier wat weg van Verstappen. Gaat dus nu 18e. Inmiddels een seconde en Max heeft geen DRS. Leclerc zit daar gewoon bijna 3,6 seconden achter ons in de laatste ronde. Max komt tekort. En dat betekent dat ik de seizoensopener ga winnen. Geen snelste race rondepunt. Dat hebben we niet gehaald. Maar wel de overwinning. Goed gedaan. En dus op naar de volgende wedstrijd. Well done, mate. They've delivered an outstanding performance today under intense pressure to take a well-earned victory here at the Saudi Arabian Grand Prix. Well, you're always unsure of the competition and what your opponents have been able to do in the off-season, but they've come here today, they've delivered the performance that you dream about, and wow, did they make that car sing today. Really impressive stuff. I can see them on their way out to the podium now. Aston Martin really are making waves in this sport. And what a special race this was to see them earn the top spot. Uitslag van de grootprijs van Saudi-Arabië. Ik dus als winnaar. Verstappen naar P2. Leclerc op het podium. Pakt het als racepunt. Norris 4, Piastri 5, Perez 6, Hamilton 7, Russell 8, Magnussen 9 en Ocon op P10. Eén uitvaller, Logan Sargeant. Alonso pakt geen punten en ik leid dus het klassement. Constructeurskampioenschap Red Bull leidt met 1 puntje verschil ten opzichte van Aston Martin. Dus Alonso moet ook wat gaan presteren in dit seizoen. Anders ben ik bang dat het net zoals een situatie bij Haas wordt. Dat ik alle punten bij elkaar rij en dat mijn teammaat gewoon niet zijn best doet. Ook goed om te zien.
rivaliteit met de teamgenoot. We slaan op dit moment Fernando Alonso. Dat is goed om te zien. En het kampioenschap rivaal met Lewis Hamilton heb ik gewonnen, jazeker. Experience, racecraft, awareness en pace allemaal plus 3000 XP erbij. Experience is gestegen naar 68, racecraft naar 79, awareness naar 73, pace naar 76, focus naar 75. En ik ben 2 gestegen met de RTG, de overall rating. Recognition, ja, dat interesseert mij niet zoveel. Het gaat gewoon om zoveel mogelijk punten zien binnen te halen voor het team. Dan ook even door naar de specialisten. Dat is ook gewoon goed om te zien. En dan ben ik weer terug bij het hoofdkwartier en dan zit deze aflevering er alweer op. Ik hoop dat je genoten hebt van deze grote prijs. Heb je genoten, beloon het dan zeker met een like. Heb je niet genoten, dislike de aflevering dan. Hij trouwens nieuw op mijn gamekanaal. Abonneer dan voor meer wekelijkse Driver Career Mode. Helaas maar 1 video per week. 2 video's lukt helaas niet vanwege de tijd die ik gewoon niet heb ervoor. Kom ik even op de sociale media. Mijn gebruikersnamen staan in de beschrijving. Dit was Junan mensen. Tot de volgende keer bij een nieuwe video op mijn kanaal. Met meer Formule 1 content. Tot de volgende keer.